Hoi Michiel. Goedemorgen. Hallo. Hoi. Hoi. Kom binnen. Een minimalist. Oké, Ja, dit is het nu. hier woon je nu. Een drag queen. Allemaal blind, dus je kist de rook al zien. Een media cowboy. Ja, dan gaat de pieper ook al. Ik pak het op mijn schouder en dan lopen we die kant even op. Een dierenrechtenactivist. Meisje, vind je dit echt niet leuk? En een Jehovah's tjoege. Loek is het project van 5 jonge makkers van Omroep Friesland. Ze stappen in het leven van mensen met een bijzondere levenswijze. In Friesland ook 2 van deze documentaires en de makkers. Lars Hoekstra, die het wel eens weten woe hoe het leven van een Jehovah's tjoege eruit zag. Dankjewel, ik ben Desiree. En Johanna Brinkman. Zij volgt oer een periode van jonge man dierenrechtenactivist Peter Jansen. Beter bekend als de Vegan Streaker. Ja, kom maar. Vlees is moord. Alle dieren vrij. Komt hij zomaar binnen onaangekondigd en denkt, nou, wat voor vlees heb ik in de kuip? Dus hij hier zoiets van, ik ben nou zat de kakkens zet, dit werkt het net meer. Dus hij schreeuwt nog wel teksten op zijn lichaam, maar zijn broek en zo, dat hoort ik gewoon wel aan. Ja. Wij staan hier vandaag voor een supermarktketen die het in zijn hoofd haalt om konijnenvlees te verkopen. Dit is Peter Jansen, oftewel de Vegan Streaker. Hij komt op van beesten die het mishandelen worden, pienenleien en deergeven. Uit Friesland betinkt Peter zijn acties en viert ze uit in zowel binnen- als buitenland. Is Peter een radicale activist of een idealist, maar een grut het van beesten? Hij doet dingen die net iedereen zomaar doet of dwarret of iets dergelijks. Dus hij is ergens ook wel extreem in wat hij doet. Is het een extremist? Ja, een extremist associeer ik dan echt wel weer mooi iets heel negatiefs. En ik weet net, dat is het echt weer net. Dat is me net van welke kant als het just. Dat is weer. Ik denk dat de kaninenfok hem wel als een extremist ziet. Je bent in het verleden wel veroordeeld, dus je doet ook wel dingen die eigenlijk niet mogen. Ja, maar daardoor ben ik nog geen crimineel. Wij willen radicale veranderingen, maar ik ben geen extreem iemand. We hebben met Stichting Konijn in Nood nachtelijke inspecties gedaan. Wij vernielen niks. Wij tonen juist de maatschappij hoe de dieren lijden. En dat is belangrijk, want de konijnenboeren die laten heel graag zien hoe mooi het er allemaal uitziet. Allemaal mooi schoongemaakt. Maar wij moeten echt de werkelijkheid, de harde werkelijkheid moeten wij tonen. En dat doen wij met undercover beeldmateriaal. Peter noeg het mij uit om tijdens een van zijn nachtelijke inspecties mooi te gaan naar een knierenfokkerij in Nederland. Hoe dichter bij de farm zijn, hoe stiller we moeten zijn. Want aan de andere kant van de farm zijn natuurlijk de woonhuizen. We kleden hier om, omdat wij geen bacteriën van buiten naar binnen willen meenemen. Deze konijnenfarm kiest er niet voor om een hygiënesluis te hebben. Dat laat zien dat hij totaal niet professioneel bezig is met zijn bedrijf. De stanken zijn niet te harde. We hebben daarom ook een mondmasker voor onze eigen gezondheid. Als je ziet, heeft dit met hygiëne te maken? Is dit op een normale manier, normaal, tussen aanhalingstekens, dieren fokken? Het vacht van het konijn ligt er gewoon nog tussen. Dit is gewoon een dood konijn. Hier ligt gewoon een dood konijn met het kopje, het schedeltje. Deze heeft hier gewoon weken, zo niet maanden gelegen.
De geur hier in dit hok weer echt verschrikkelijk. Een hele grutte, intense ammoniaklucht. En dan just zo'n, dit beestje. En ik kist haast net meer een knie nemen. En dat weer het eerste wat ik feitelijk filmen hier doet, ik daar binnen stapte. Dus ik stier wel echt een beetje te shaken. Maar in tussentijd ben je dan zo bezig met het verhaal maken. Goed de shots in beeld brengen. Dus dat zit er dan wel in als filmmaker. Dat graag zenlitten was. Dus dan haast er niet om dat het net goed filmest. Op een of andere manier ga ik dan ook wel mijn persoonlijke grezen ben ik overgang. Ik heb wel hetzelfde gedachtegoed als hij. Want ik vind ook in feite dat dit soort praktijken stopje moeten. Dus vanuit dat persoonlijke gevoel kiest het voor jezelf dan ergens weer verantwoord om mooi te gaan, denk ik. De kans is heel groot dat hier een dode tussen ligt. Het is duidelijk zichtbaar dat het bloed... Het pootje zit tussen het draadgas in. Het dier ligt dus dood tussen de levende. Mag ik even een tas? Deze dieren nemen wij mee om de consument te laten zien hoe deze dieren aan hun einde zijn gekomen. We zullen er ook sectie op laten doen. Ja, dit is zo extreem onrecht. Dit is zo extreem dierenleed. Deze kooien zitten over en over vol. Ja, als je dit ziet, dit wordt gedoogd, dit wordt zelfs ondersteund vanuit de overheid met subsidies. Dit weten veel mensen niet in Nederland, maar dit vindt ook bij u om de hoek plaats. Het is opgepropt in een batterijkooi. Alsjeblieft mensen, stop met het eten van konijnenvlees. Ik weet van Peter dat de knienefokker onjefte dien had van wat wij dien hebben. Maar dan vooral op Peter en zijn stichting focust. En hij had de knienefokker had net persoonlijk onjefte het zijn mij dien of het zijn Omroep Friesland. Wij hebben wel letten van LTO Noord het bericht kregen dat ze net zo blied binnen mooi wat wij dien hebben. En wat ik er dus van jet ha, kind er een knieziekte westen in het hok van deze fokker. Wat verklaard is hoe dat een soort bissen lezen. Dat begreep ik dat dat zou kan. En onder de oren komt denk ik, ja, als het echt een goede kniefokker is, dan helst die derde knie er wel op die tussen kan worden. Net dat zal in een verdergaande staat van ontbinding binnen. Je bent een echte metalhead? Ik luister genoeg metal om mezelf te klassificeren als metalhead, ja. Dat wel. En daar is de verkeersen om Jehovah's Children te volgen. En zit daar dan een eigenaardige link met die metal bij?
ook naar concerten gaan, bijvoorbeeld Dokkum Open Air, of wat er ook nog in die tijd, dan winnen er heel vaak mensen mij kaartjes en dan staat dan Jezus leeft op. Maar ik ben eens wel benieuwd wat hun nou dus ik motiveer om überhaupt daar te staan. Want ja, je hebt mensen die al van zijn genre kiezen en die zijn zich heel vaak toch wel echt bewust van wat ze nou luisteren, waarom ze het luisteren en wat ze dus luisteren. Ja, dan kan je daar van mijn gevoel geen zieltjes winnen. Maar dan ben ik dan benieuwd van wat hun nou motiveert om er überhaupt te staan. En misschien mensen redden van het vagevuur of zoiets. Maar dat snapte ik net. Ik ben ook wel benieuwd van wat nou Jehovah motiveert om dit al je te doen als agnost zijn in dat opzicht. Desiree is Jehovah's getuige en die geeft me er alles over vertellen. Hallo. Hey, Lars. Desiree, kom binnen. Desiree, je bent Jehovah-getuige. Ja. Nu heb ik allemaal vooroordelen dat je een rok aan hebt. Nou, dat klopt dan nu in dit geval even niet. Maar dat je langs de deuren moet, dat je geen verjaardag viert. Hoe zit dit nu eigenlijk? Nou, inderdaad. Dat hoor ik ook om me heen vaak. Of als je bijvoorbeeld vertelt van ik ben getuige, en dan is het zo van oh, en dit, dan mag je dat en dat ook niet. Dus inderdaad bijvoorbeeld dat verjaardagen vieren. En we vieren ook dingen als kerst of Pasen of zo. Dat vieren we dus ook niet. Eigenlijk al die feestdagen zou je kunnen zeggen. Kort gezegd heeft het ermee te maken dat al die feestdagen een heidense oorsprong hebben. En heidense oorsprong houdt eigenlijk in, dus niet bijbels. En eigenlijk volken die God in vroegere eeuwen, zeg maar, die God niet steunden. En eigenlijk ook dingen deden die recht tegen Gods geboden ingaan. En hoe zit het dan? Want als ik dan thuis lekker zit en ik zie een stel Jehovah-getuigen, dan zitten ze allemaal netjes in de kleding, in de rok. Nu heb jij toevallig geen rok aan. Hoe zit dat? Dat heeft ermee te maken dat we graag ons netjes en presentabel willen aankleden. Ja. Op het moment dat we dienst doen eigenlijk uit naam van Jehovah's getuigen. Hè. We noemen ons niet voor niets Jehovah's getuigen. Jehovah is de naam van God. Ja. En daar getuigen wij van. En als je van zo'n hoge naam, zo'n hooggeplaatste persoon, als je daarvan wil getuigen, wil je graag ook gewoon daarna kleden. Maar bijvoorbeeld naar mijn werk of nu heb ik ook gewoon een spijkerbroek aan. Dus het is zeg maar de Snijse kleding, om het zo maar even te doen. Ja, zo zou je het kunnen zien, ja, zondagskleding. Nou, ik ben voornamelijk wel benieuwd van, ik kan me vaststellen dat iemand van 40, 50, 60 wijze van langs de dwaling gaat, het geloof verkondigen. Want ja, je bent ermee opgegroeid en ja, het zit er zijn inrussen om het zo maar te zeggen. Maar waarom zo nou een famke van 20, 24 of een jongen dat wan? Want ik ga echt wel wat betters te doen in dat opzicht. Ja, het klinkt wat negatief, maar ja, ik ga wel dingen te doen. Maar ja, hun besteden dus wel zoveel uren in de week om hun geloof en binnen echt wel committed om hun geloof uit te dragen, om het roer te halen, om erover te denken. Ja, wat motiveert nou je om überhaupt dat te doen? Wat is die drive? Ben je wel eindelijk langs de dwan? Of net Desiree? Nee, eigenlijk niet. Want dat heeft ermee te maken van wij identificeren ons als getuigen door onze kleding bijvoorbeeld ook. En daarbij ben jij natuurlijk geen Jehovah's getuige. Dus nee, dat is ook misschien wel een belangrijk detail in het hele verhaal. Maar dan maar net langs de dwan, maar lekker van een veilig afstandje alles in de gaten houden. Tot nu toe was er niemand thuis, dus dat is niet echt relaxed. Maar is het ook zo, want ik kan me voorstellen dat dit niet echt, dat zou mij niet echt motiveren. Maar of er ook een soort van quotum of wat dan ook is dat je moet zeggen van ik moet minimaal in de week 20 deuren bij langs. Nee, is helemaal niet gesteld. Het is helemaal vrij, zeg maar. Het is afhankelijk van hoeveel tijd iemand heeft en hoeveel mogelijkheden je in een week hebt, of je wel of niet bij de deur kan gaan. En, ja, je kan ook niet beïnvloeden of iemand wel of niet thuis is natuurlijk. Dus daar kan je eigenlijk, is niet eerlijk als je daar een quotum op stelt. Ja, het gaat vooral om het verkondigen eigenlijk, inderdaad. En dat is iets eigenlijk wat gewoon bij jou als Jehovah's getuige, zeg maar, hoort. Ja. Dus daar heb je op het moment dat je Jehovah's getuige bent geworden, die keuze hebt gemaakt, kies je ook daarvoor. Ja, dan kies je er ook voor om zelf het woord te verkondigen en ervoor te zorgen dat mensen weten wat het woord van Jehovah is. Ja. Hi, goedemorgen, eventueel bekende. Dat is Jelbrecht. Ik ben Desiree. Van de ene kant vind ik het heel knap dat je standvastig achter je religie staat. Dat je echt zoiets zegt van, ik mag dit uitdragen en ik geef er de volle 100% ervan. Maar van de andere kant vind ik het ook weer van, waarom mag het midden lastig mee vallen?
En dan is het argument van hun kant weer van... ja, maar het is zo'n belangrijk boodschap om te vertellen... dat moet ik gewoon uitdragen. Dus het is wat zo'n eindeloze cirkel in dat opzicht. Maar ja, ik vind... ja, het is meer nieuwsgierig dan dat ik denk... goh, wat vervelend. Vroeger moest ik altijd vlees eten van mijn mem. Maar mijn huid is al heel lang vegetariër, al zolang als dat ik hem ken. Dus ja, thuis wie het altijd wel een beetje een strijd. Want ik kies iets van, nou, ik wil geen vlees eten. Want op een bepaalde leeftijd hier ik zoiets van, ja, ik wil vegetariër wezen. Maar ja, mijn mem vond het toch wel heel erg belangrijk dat ik wel vlees onteten wie. Dus uiteindelijk ben ik pas, denk ik, vanaf mijn zoontje de echt vegetariër worden. Ik reizig je hem deze simmer achternooi naar Alicante. Daar zal Peter voor de 21ste keer een stierengevecht verstoren. In de buurt van mijn hotel helpt Peter mij op. Een stierengevecht verstoren is net zonder risico's. Peter vertelt mij dat hij kwartlien in Lissabon in een koorslijn is. Vaak wordt Peter nooit zijn actie liek vrijlitten terug de politie, maar het kan ook wezen dat hij een nacht in de cel zitten moet. Ben je daar bang voor? Of, Als we maar zo snel mogelijk uit die arena zijn, want daar krijgen we de meeste klappen. Hij had via mijn Facebook gevonden dat ik vegetariër ben. En dat weer voor hem wel een hele, ja, iets belangrijks om te zien. Zodat hij zoiets hier van, ja, dan ken ik net een hele kritische noot alleen nog maar verwachten. Maar het is echt iemand die het wel wat ja, sympathie van mij had. Maar jou dat ik net een beetje de boodschap af van, moest me net kritisch bevregen? Ja, dat Kim... Dat heb ik ook wel nooit toch. Alleen nog het zwaar de wolf dat ik hem wel volgje koe. Ik hoop dat ik het hier vinden kan. En dan moet ik even een kaartje kopen en dan kan ik ze hopelijk goed filmen. Ik had de arena voen en zocht dat net alleen nog Peter hoe het actie viert sinds stierengevechten. Ex-Spanjaarden zelfs keerden zich in dit culturele gebroek. Nou, ik sta nu bij de arena en ik heb direct een kaartje gekocht. Dit is het beruchte kaartje, dus ik sponsor het stierenvechten nou echt. Voilà. Gracias. Ik zit nu met twee Spanjaarden en wil graag van hen weten wat ze van het stierengevecht vinden. Born to kill. Born to live on the road. It's for cultural reason. Yeah, it's cultural. Ik vind het nou echt al vet sneu om nooit te zien. Peter zit hier iets rechts van mij, vooraan. En hij klapt gewoon gezellig mooi. Natuurlijk om schijn op te houden. Dit is tweede bollen en Peter is net in actie kwam. Ik denk dat het komt omdat de politie en ik de veiligers en zo een beetje bij hem staan. Ik had het gevoel dat het misschien net slagjes wordt. Maar we wachten het al. Ja, denk eens. Het was echt een heel spannend moment. Ja, om te zien van gaat het goed, mooi in actie.
En ze hadden als doel om naar de bollen te gaan en om daar een roos bij de bollendel te lezen. Maar vaak slaagt dat net op tijd. Want er binnen soms soort mensen die achter nooit zitten. Meisje vindt dit echt niet leuk. Maar Peter had het in eerste geval wel in. In 10, 40 years, the world is over. In Spain. Cada vez menos gente le gusta venir. Because of activism. Yeah. Is, in Barcelona, it's over. No. Because of those people. Yeah. Okay. What do you think about that? Because it's your culture. Traditional spectacle. Do you understand that some people don't like this? Yeah, I understand, but I don't respect. Wij hebben natuurlijk ook in Nederland gebroken en dingen die het belangrijk voor ons binnen. Ijsziekje is een voorbeeld, ja. En daar was net rap afstonden van dwan als dat al jarenlang wend bist om dat te dwan of er nooit te zijn. En dat is voor deze mensen extra. You don't like? No cama, no vienes. Ik krijg toch bellen te Peter dat ik nou naar hem tak om hem had. Of dan is hij al voort. Nou, hier ben ik dus echt net goed van. Nu moet ik dus oer het bloed van die stier heen en die geur is echt net best. Ik wil je echt zo snel mogelijk voort. Ik maak je voort. Excuse me. Mijn vriend over de Bijbel praten is ook iets wat deze rijd doet. Dus Johan en ik skou gezellig even aan om mij te praten. Hoi. Hoe kun je je op de doop voorbereiden? Even kijken, zullen we zo gaan? En dat iedereen 1 alinea leest? Ben jij jong en overweeg je je te laten dopen? Als dat zo is, dan wacht je het grootste voorrecht dat een mens maar kan hebben. Maar zoals in het vorige artikel is besproken, is de doop wel een ernstige stap. Wat was Timotheus zijn achtergrond hierin? Wat voor achtergrond had hij? Desiree? Nou, hij was zijn moeder en zijn oma hadden hem altijd daarin onderwezen, maar zijn vader was eigenlijk ongelovig. Het is eigenlijk, kreeg je vroeger wiskunde huiswerk hier. Dan had je een lesboek en een boek waar de vragen in stonden. En zo wie hun met een bibeltekst bezig, die lezen ze dan. En dan kwamen er vragen hoe en dan discussieerden ze die vragen van waarom nou die wel of net goed bezig wie. En, eigenlijk gewoon bij de hele groep onder studie. Dus dat vond ik wel heel nieuwsgierig dat ze gewoon met zo'n grote groep de Bijbel bepraten. Desiree verkondigt het woord van God net alleen terug langs de dwarren te gaan, maar ze stiet ik mijn standje bij het station. Waarom bij de studieclub? We hebben nog druk ontbidden, lezen en eten binnen. Nou, zal ik even wat bijzondere vragen stellen. Dan ook zo, want ik ben helemaal into Game of Thrones, dat jullie dat ook niet kijken? Game of Thrones kijk ik niet. Kijkt er iemand Game of Thrones? Ik heb er wel eens van gehoord. Ik heb ook geen trailer gezien of zo. Jullie kijken wel tv, dat mag wel. We kijken wel televisie, maar als je hoort van wat in Game of Thrones gebeurt, van in het seizoen 1 gaat de hoofdspeler dan dood, dan denk je van ja... Nou, heb je seizoen 2. Ja. Wordt weer vermoord, mensen hebben er seks in en ja, is dat nou echt een serie waar jij met anderen als Joost getuige ook over kan praten? Kun je dat voorstellen?
dat je dan je nieuwsgierigheid hebben naar de dingen die je net maaien. Dat zijn toch hele universele dingen. Nou, dat is dus mijn ding. Ik werk met eigenlijk nooit tjoegen zo, omdat het gewoon al je dingen binnen die ik toch wat net ken dan. Ja. Nou, de kerken gaat in je hoofdgetuige vol. Alleen is dat een vergadering. Dus wie zullen je het even vergaderen? Het is niet wat te volgen van het goede liksassezen. Maar op hetzelfde moment had ik dan wel die commitment, dus die drive om er zo vol mee bezig te gaan en geloof. Ja, ze gaan er wel van de volle 100% van. Dus dat vind ik dan wel weer mooi. Ook doordat ik zo dankbaar ben eigenlijk voor wat God me allemaal heeft gegeven. Al die mooie dingen die we van hem hebben gekregen, wil ik eigenlijk ook zo graag echt uit mijn hart wat terug doen. En dit is voor mijn gevoel iets dat ik ook kan laten zien dat ik dankbaar ben. Dus dat is ook een drive eigenlijk. Stel Peter nou opziekje? Ik ben benieuwd waar die is. Ja, jongens. Ja, we hebben geen klappen gehad. Ja, ze waren wel heel agressief. Ja, je werd helemaal in de houtgreep gehouden, joh. Ik heb nu nog steeds veel pijn aan mijn keel. Kijk, als ik alleen ben, dan komen ze sneller achter me aan. Nu waren we met z'n vieren. Nou, dan hebben we iets meer tijd en ik was heel dicht bij de stier. Hij zei ik wel een keertje, maar ja, het kan in feite mijn deer worden. Maar dit ga ik er verroeren. Dit is wat ik dwang wil. In actie komen voor deze boom. Maar als je zag hoe die derde stierenvechter, wat een fouten die maakte. Hij had gewoon niet de mogelijkheid om die stier te doden. Dus ja, zo'n stier lijdt, verliest 8 liter bloed. Ja, dit heeft niks met cultuur te maken, dit is gewoon barbaars. Ik vind het wel bijzonder en op zich ook wel goed dat er mensen binnen zoals Peter die het dus wel doggen, die het wel dwaren om je onting van te vregen. Want dat hij dit net doet, waar doet het aan? Ik doe het waarschijnlijk net, want ik doe het gewoon net. Ik hoop dat ik ook nog kan slapen. Ja, heel veel succes en wij gaan er vandoor. Ja, super bedankt hè. Doei! Ja, we gaan. Ja, we gaan nu. We zijn vermoeid, we hebben zweet op ons voorhoofd staan. Ook wij slapen liever midden in de nacht. Maar zolang deze konijnenhouderijen doorgaan, zolang de Tweede Kamer niet instemt met een fokverbod, moeten wij deze reddingsacties op touw zetten om deze levens te redden. Als het geweld begint, houdt het recht op. De lijfspreuk van professor Bianchi.